In Sint-Oederode, in het atrium in de Deken van Erpstraat, zijn we begonnen met de 4 mei dodenherdenking. Het koor Aurora, de scouting, het seniorenschilde en de verschillende sprekers waren hierbij aanwezig. Vanuit het atrium zijn ze onder begeleiding van het seniorenschilde naar het oorlogsmonument aan de Hambrug gelopen. Bij de door de Oranje Vereniging Sint-Oederode georganiseerde plechtigheid sprak wethouder Kobi van der Pas namens de gemeente Meirijstad. Marissa van den Oever mocht als voorleeskampioen van Sint-Oederode het nationale gedicht voorlezen. Hierna volgde de 2 minuten stilte.